Alleen vandaag weer een filmpje, een shoplog deze keer. Ik ben naar de Primark geweest. Primark. Ik heb geen idee hoe je het uitspreekt. Maar goed. Ik ben er geweest voor het eerst en ik vond het zo leuk. Ik heb heel veel gewinkeld. En ik was meer dan 100 euro kwijt. Maar ik heb wel hele leuke dingen gekocht. Ik zal jullie laten zien wat ik heb gekocht. Ik heb als eerste twee tassen gekocht. Deze. Deze was 12 euro. En deze is heel schattig. En ik vind het zo fijn als deze, als een tas ook zo een band heeft. Zo'n hengsel heeft. Dus dan kun je hem over je schouder dragen, maar ook gewoon zo met de hand. Dus deze tas heb ik gekocht en ik ben er heel blij mee. Ik ga hem lekker gebruiken, hoop ik. Verder heb ik deze tas gekocht. Het is een klein tasje. Ik had niet een schoudertas zoals deze en ik had hem echt nodig. Dus ik heb deze gekocht en deze was maar 5 euro. En het kleurtje is ook zo mooi. Ik vind hem erg leuk, dus ik ben er blij mee. Ik heb ook nog een broek gekocht. En deze was 9 euro en deze broeken zijn zo fijn. Ik koop ze altijd van de H&M, maar ja, die gaan altijd bij mij heel snel stuk. Maar deze zag er zo fijn uit en hij past goed en hij zit lekker. Dus ik heb deze ook gekocht en voor die prijs kan je hem echt niet laten liggen. En ik heb een jurkje gekocht. Het is een beetje een kort jurkje, maar het is leuk voor de zomer. En deze was... Ik heb geen idee hoeveel deze was. Volgens mij was deze 8, 9 euro. Maar in ieder geval heel goedkoop vond ik. En ik heb nog iets heel schattigs gekocht. Een pyjamaatje. En... Ja, voor thuis gewoon lekker. Met zo'n broekje eraan. En heel schattig. En deze was 12 euro. En deze is echt zo leuk. Ik vind hem echt geweldig. En hij past ook nog eens goed. En ik ben een hardloper. Ik ben echt gek op. Ik sport ook heel veel. Ik zal er nog binnenkort over op mijn blog schrijven. Want dat heb ik al heel lang niet meer gedaan. Maar ik ben echt een fanatieke hardloopster. En ik heb deze broek gekocht. Ik was heel erg benieuwd of deze wel echt goed zat. Maar deze zat zo goed in één keer. En ja, gewoon echt een lekkere broek. En ik vind het wel grappig dat hier nog zo'n ritje aan zit. Ik denk niet dat ik er wat in ga doen. Want ja, het zit een beetje op zo'n rare plek. Maar goed. Deze broek was 9 euro. Heel erg blij mee. En ik heb deze leuke trui gekocht. Leuk voor de winter. Voor thuis. En deze was ook heel goedkoop. Ik vond het heel goedkoop in ieder geval. Oh nee, hij was 10. Nou, ook goedkoop. En ik heb deze sandalen gekocht. Deze waren 13 euro. En ik heb ook deze sandalen gekocht. En deze waren 10 euro. En deze zijn heel mooi. Ik heb slippers gekocht. Deze waren 2 euro. Van bloemetjes zo leuk. En ik heb wat accessoires gekocht. Oh ja. Ballerina's. 5 euro waren deze. Oh nee, 8 euro bedoel ik. En ja, het zijn gewoon altijd handig voor je tas. Als je hakken aan hebt. En deze sportsokken. Massagesokken zijn dit. En deze waren 3,50. En deze graverien. Deze was 4 euro. En voor 1,50 een heleboel haarbanden. Handig tijdens het sporten. En deze haarband. Deze was 2 euro. Oh. En deze vond ik wel heel leuk. Het goud zo. Ik weet niet hoe ik hem ga omdoen, maar hij is wel leuk. En dit was het. Ik was boven de 100 euro kwijt. En ja, ik ben er zo blij mee. Oh ja, ik heb een paar pincetten gekocht, maar dat ja, dat ga ik jullie nog ooit wel zien. Ik hoop dat je het leuk vond. En de Primark in Hoofddorp is echt een aanrader. Het is zo'n leuke winkel. En ze hebben zulke leuke dingen. Het is zo netjes. En ik vond het leuk. Nou, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doeg!